Hallo allemaal, Joost hier en welkom terug bij mijn Minecraft Let's Play. Ja, eindelijk gaan we weer verder. En voordat ik helemaal echt verder ga, wil ik even iets melden. Op een of andere manier is alles wat ik heb gedaan in de vorige episode... Nou, ik denk tenminste deels, want ik geloof dat ik dit nog niet had in... Niet de vorige episode, maar de episode daar weer voor. En dat ik dit vorige episode in mijn inventory dus had gedaan. Maar op een of andere manier is er iets geglitst ofzo, want dit staat er ineens weer. En ik had hier een of ander gek muurtje. En ik weet het niet. In ieder geval... Het komt erop neer, het heeft gefaald. En het is niet dat ik nou echt heel veel kwijt ben of zo, maar het is wel vervelend. Maar ja, we gaan wel gewoon vrolijk verder. Dus als eerst ga ik eventjes dit gekke ding weer slopen. Wat is het? Een hutje, zo'n schuurtje of wat dan ook. Eerst die weer weghalen. En dan gaan we eindelijk eens een beetje beginnen aan een huis. Een beetje denken aan een vorm en wat ik nou wilde doen. Ik vond die combinatie van kobbel en logs best mooi eigenlijk. Ik weet alleen nog niet of ik het echt ga doen. Ik kan het altijd proberen en weer vervangen. Dus heb ik nog logs eigenlijk? Ik heb hier 8 en... Want ik weet niet of mijn chests zijn gereset, want mijn inventory geloof ik niet. Oh, wat gebeurde er? Oh, sorry. Skype die ophing. Even kijken hoor. Dit moet weg. Sorry ook dat ik de laatste tijd niet veel meer heb geüpload. Ik heb het nogal druk gehad met school. Ik zit niet in examens. Iemand zei dat. En ik had al gereageerd op hem dat het niet zo was. Maar dan weet de rest het nu ook. Nee, daar zit ik niet in. Ik was ook op vakantie. Deels. Dus ja. Na vakantie. Weekend ding. Wat dan ook. Sloepen. Die deur mag wel even blijven staan. Het zijn vliegende fornuizen. Oké. 2, 3. Oké. Dit is weer ongeveer goed. Maar ik geloof trouwens dat ik nu ook het dubbele aantal gold ingots heb. Kijk maar. 46. Dus volgens mij heeft hij mijn inventory behouden. Want ja. Nou ja, heb ik lekker veel gold ingots. Ik ga golden armor maken, omdat het kan. Butter shoes. En... Doei. Dan een golden chestplate, een golden broek en een, wat heb ik nog meer, een hoed ding. Die. Wee. Ik ben meneer Goud. En heb nog steeds heel erg veel gold over, dus ja, oké. Okay. Ik heb ook dan dubbele iron als het goed is. Dat moet 58 worden en dat wordt het. Dus ja. Oké, focus. Wat gaan we nu doen? Wij gaan iets bouwen. Welke kant wil ik een deur op? Ik denk hier naartoe, want dat is best nice. Oké, die deur moet even weg dan. Bed mag wel even blijven staan voor als ik dood ga. Iron even in mijn inventory. Oké. Vorm. Cobblestone? Heb ik dat? Heel erg weinig. Ik moet eerst even cobblestone minen, anders kan ik bar weinig doen. Makkelijke manier. Hier ergens was een cave, geloof ik. Tijd niet meer in deze wereld gespeeld, dus ik weet het niet precies meer. Hop. Allemaal gekke... Er staat smooth lighting aan. Ja, en toch gekke lighting glitches. Fork, fancy. Prima. Cave. Iets van een... Oh, ja, ik wil niet zomaar daar kobbel uithakken. Dat vind ik lelijk. Wacht, ik heb eten nodig. Ah, cooked chicken. Nom. Heb ik ergens een cave? Oh. Joehoe. En anders ga ik gewoon de random vloeren graven en de grond roeren. En hakken. Zie je niet iets? Oh, wacht, hier is geloof ik een cave entrance. Yup. Oké. Maakt niet uit of die dood loopt. Ik heb alleen maar kobbel nodig. Dus. Oké, let's go. Wacht, torches. Die kan ik maken. Ik denk dat ik niet echt veel wooden planks nodig heb. Waar ik er wel veel van heb. Dus wat een beetje verspilling is eigenlijk. Maar ja. Golden armor. Oh. Niet gooien met kool. Torches. En hop. En graven. Ah,
Nee, serieus. Oh, wacht, ik heb een reserve. Top. Doesn't mean I'm lost. Het nummer zit echt al de hele dag in mijn hoofd. Hoeveel heb ik nodig? Even kijken. Oh, nee. Blijf. Ik wil... Ik heb ook flink wat logs nodig. Ik denk dus wel 64 of zo. En qua kobbel, ja, ik denk wel een stuk of 128 kobbel of zo. Nou, misschien nee, wel veel meer, denk ik. Kijk, hoeveel heb ik nu? Ik heb nu 55. Trouwens, even nog over mijn weinig upload-dinges. Je kan nu tegenwoordig... Wat? Nee, dat was niet wat ik wou zeggen. Ik wou zeggen... binnenkort kan je weer meer uploads en zo verwachten, want de schoolperiode nadert zijn einde. En ja, dat betekent dat ik steeds meer tijd krijg en niet meer op het laatste moment allerlei gekke boeken moet lezen. Wat erg vervelend is. Dus ja, je kan meer uploads verwachten, niet alleen van Minecraft, want anders word ik het echt heel erg snel zat. Wel wat meer, ik moet toegeven, dit is wel weer erg laat dat ik een let's play doe. Ik probeer hem minimaal één keer in de week te doen, maar dat lukt meestal niet. Tot nu toe in ieder geval. Het heeft, voorheen is het wel gelukt, maar... Even kijken, hoeveel heb ik nu? Oh, even een lampje erbij. Oh, nee, dat is geen lampje. Die. Flink wat. Ik neem wel even wat extra mee. Maar ik kan dus weer meer uploads verwachten. Zeker in de zomervakantie. Dan ga ik zeker veel uploaden. Ik ga ook... vast om het even te spoilen dat het... Oh, fijn. Cool. Om even te spoilen dat het eraan komt, een Sims 3 serie doen. En dat wordt, ja, waarschijnlijk gaat het, ja, met Thijs, soort van eigenlijk. Want je kan geen multiplayer in de Sims. Maar we gaan dan gewoon in de Skype call met z'n tweeën en dan hadden wij ons eigen avontuur des Sims. En dat leek ons nice om te doen. Ik ga ook weer mijn random game serie dingen ga ik echt starten. Waar ik de eerste introductievideo van had gedaan, of als je die gezien hebt. En, Happy Wheels en zo zou nog allemaal wel komen. Ik zie wel waar ik zin in heb. Ik doe niet aan een uploadschema. Ik upload het liefst elke... Oh, hey daar. Doei, doei. Wow, wow. Die zag ik niet aankomen. Oh, jij. Kom maar. Doei. Maar ik doe niet echt aan een... Ik zat met het fermented spider-eye in mijn hoofd na te denken wat het nou was. Ik bedoel... Oh, wat... Fermented is het van spider-eye of niet? Nee, van spider-eye, ja. Ik zat erover na te denken, ik weet niet wat. Ik wou er iets over zeggen, maar toen vergat ik het even. Oké, maar terug op mijn upload dinges. Hey, een crafting damage. Ik word echt veel te snel afgeleid. Oké, nu echt terug op het upload ding. God, creeper, je stoort mij. Oké. Dat werkt echt, hè, dat blokken. Dat vind ik echt nice. Wat? Hoi. Hierheen. Maar ja, veel meer uploads zullen dus komen van alle series die ik had. Ook weer Modern Warfare 3. En Modern Warfare 2. Ik heb de laatste tijd weer een paar potjes Modern Warfare 2 gedaan. En ik vond het wel weer leuk. Dus dat zal ook weer aankomen. En ja. Dat is het eigenlijk. Voor zover het upload ding is. Ik probeer natuurlijk wel elke dag te uploaden zoals ik al zei. Maar het komt er niet altijd van. Dus... Trouwens, als je wil weten wat nummer dat is Coldplay Lost. Kobbel. En, oh, kan ik slapen? Dat is goed, wat? Ja. Top. Oké, verder. Kobbel, wood. En ik moet heel veel hout verzamelen. Daar is een swamp, maar daar krijg ik hele lelijke houtdingen van. Daar is een grote boom. Een paar kleine bomen. Daar is een boom. Ja, ik ga wel hierin. Ik heb wel even flink wat logs nodig. Aangezien ik de randen van logs wil doen, denk ik. En dan de binnenkant van kobbel, als het eruit gaat zien. Ik hoop het. Bomen. Hop. Ik heb geen idee hoe lang ik aan het opnemen ben. Ik moet echt eens een timer zetten ofzo.
En meestal probeer ik het dan een beetje op het gevoel in te schatten. Maar dat gaat meestal niet goed. Dan zeg ik dat ik al een kwartier bezig ben en dan ben ik pas 10 minuten bezig. Of dan zeg ik, ik ben een kwartier bezig en dan ben ik al 22 minuten bezig ofzo. En ik probeer mijn episodes rond de, ja wat is het, een kwartier, maximaal 20 minuten te houden. Omdat ik zelf ook weet dat als er hele lange video's zijn, het gebeurt wel eens hoor, dat ik dan helemaal afkijk. Maar meestal is het wel zo dat hele lange video's beginnen op een gegeven moment saai te worden. En dat heb ik zelf ook bij video's kijken, dus dat begrijp ik volledig. Kom hier, jij. Dank u. Ik heb een verhoging nodig. Ik moet ophouden met jullie. Nee. Blijf. Nee, nog hoger. Oké. Ik denk dat in deze episode weer niet veel van bouwen terecht komt, maar weer supplies verzamelen. Aangezien alles van de. God, nog hoger. Aangezien alles van de vorige episode niet gesaved is. Ik weet echt niet wat er gebeurt, dus ik heb gewoon op. Wat is het? 7 quit the title gedrukt en. Blijkbaar heeft hij niks opgeslagen. Behalve mijn inventory dan. Die nog. En dat was het, denk ik. En blocks. Hier niet. Oh, daar. Zo. Ik weet niet hoeveel dat er zijn, maar ik gok een stuk of 15. Hey, appel. En, oh, nog een appel. Oh, 44. Nice. Nou, die gaat vanzelf nu kapot. Ik moet wel even nieuwe bomen planten. Ik heb echt een tekort aan bomen. 2, 3, en 4, en 5. En hup, die weg. En 6. Waar is mijn huis? Deze kant op, denk ik. Sprint. Hallo schaap. Oké, even een boom nog dichtbij planten. 2 bomen. Zodat ik, als ik nog wat hout nodig heb, eventjes snel het kan verzamelen. Oh ja, ik zat er trouwens ook over na te denken om als extraatje nog een hardcore dingetje te starten. En dan had ik bedacht om misschien bij elke van die hardcore apps serie, dat is dan ja, gewoon op Minecraft hardcore mode. En de serie eindigt dan natuurlijk wanneer ik dood ben. Dat is ook een beetje logisch. En ik had dan bedacht om eigenlijk bij elke episode dat jullie een soort van, ja, iets konden achterlaten wat ik in de volgende episode ga doen. Oh goed, Nederlands. En ja, dat leek me wel cool. Bijvoorbeeld in de volgende episode, nou, in de eerste paar episodes zal dat er niet zijn, want ik moet toch enigszins even wat spullen verzamelen en zo. Maar ja, in de episodes daarna kan het beste zijn van, laat eens een cool iets achter wat ik kan doen, waardoor ik ook een beetje risicovol met mijn leven omga. Bijvoorbeeld, weet ik veel, ga naar de Nether of ga naar, die end is een beetje lastig, maar ga naar, weet ik veel, een of ander dungeon iets of wat dan ook. Dus ja, leek me wel cool. Laat jullie feedback er even op achter. En ik ging nog bomen planten. En dat is 1, dat is 2. Van Jurke. Ik weet de tekst niet. Oké. Logs. Kobbel. En nog meer kobbel. Oké. Deur hier. En dan. Dubbele deur of 1 deur? 1 deur. Dan moet die weer weg. En dan. Zo. Even kijken hoor of het wordt. Hop. En hop. Doedoe. Skype. 2. Ik ben trouwens ook heel erg. Ik wou excited zeggen, maar. Dat is een Nederlands woord. Ah. Enthousiast, dat is hem. Over snapshot. De nieuwe snapshots en zo. Voor Minecraft versie 1.3. Het ziet echt heel goed uit. Dat training system en het currency en zo. Ik ben echt benieuwd hoe dat eruit gaat komen. Ik heb het nog niet gespeeld. Maar ik heb wel allerlei video's erover gezien. En Skype, hou eens op. En het ziet echt heel cool uit. Echt een flinke update is het gewoon.
Ik hoor. Nog wel ramen maken, dus ik maak het wel even dicht nu gewoon. Deur erin. Ik weet niet of ik het cobblestone ga doen. Ik twijfel. Ik ga het zien. Eerst even een randje logs erop plaatsen. Dan kan ik even zien hoe dit eruit ziet. Hop. En hop. Auw. Ik weet niet. Ik vind dit bijvoorbeeld lelijk. In het midden zo. Oh, wacht, misschien moet dit dan. Oh. Hop. Je mist sowieso de ramen, denk ik. En nog een raam. En hij is niet gelijk. Ik twijfel. Ik weet niet of het mooi is. En dan zit hij in het midden. Dat moet ik echt sowieso oplossen. Dan maak ik wel een dubbele deur van. Waarom ook niet? Dan doen we die. En die. En dan hier. Oei oei. En dan even nog een deur maken. Wooden planks. Zo. Oké. Ik denk trouwens dat ik de ramen zo doe. Dat vind ik mooier. Dan wordt het nog wat breder, want het is gewoon alleen even een test. Zo. Twijfelgeval, twijfelgeval. Ik weet dan namelijk niet of het mooier zou zijn als ik het gewoon alleen met logs zou doen. Gewoon. En dan daar glas tussen. Meh, dat is te veel. Dat is te veel logs. Dan wordt het wel zo. Nee, dat moet wel ook glas. En ja. Ik haat het plannen van hoe ik een huis maak. Ik weet het niet. Ah, in paniek. Ik weet niks. Ah. Het is gewoon een bouwersblok. Als ik het even zo kan noemen. Met een bouwersblok bedoel ik net zoals een writersblok. Als je weet wat het is. Auw. Ah, ik ben in paniek. Ik weet niks. Ik weet niks wat ik kan doen. Ik kan maken. Ik weet niet hoe ik het er goed uit kan laten zien. Ik ben aan het nadenken. Ik vind de cobblestone. Weet je wat, ik bouw gewoon door en ik zie het wel. En als het lelijk is, dan sloop ik het wel. Dus nuts off camera, zo. En dan maak ik wel wat nieuws. Dus dan doen we het even zo. En. Oh, nee. Mag best een diep huis zijn. Maar wacht, dit is niet de bedoeling, hè? Oh nee, gaat wel goed. Hier. Zo. Oké. En nou. Ik denk dat er sowieso meer glas in moet. Ik vind alleen deze pilaar van kobbel zo random ertussen staan. Meer kobbel. Zo. Gewoon even kobbel. Alles vol plaatsen. En dan haal ik het dan wel weer weg. Dat is de makkelijkste manier, ik denk dit. Klik, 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 klik. Oh, wacht, ik heb nog. Moet ik weer eten? Nee, ik heb niks meer. Ik dacht dat ik wat chicken had, maar. Wacht, die had ik net allebei opgegeten. Oké. Okay. Maak je geen zorgen, dit blijft niet helemaal kobbel. Ik vond sowieso hout tussen, maar ik doe het gewoon even makkelijk als eerste kobbel. Oké. Laten wij zorgen voor wat licht in deze tent eigenlijk, maar ik weet niet wat mijn plan is. Is het nu wel symmetrisch trouwens? 1, 2, 3, 4. dat is jammer. Welke kant los ik het op? Ik denk dat het is
4. Oh, wacht, is het wel 4? 1, 2, 3, 4. Hey, het was meters. Top. Ik zag het verkeerd. Oké, dan moet dit eventjes. Misschien maak ik er wel één groot raam van gewoon. Iets met logs. Ik weet het niet. Ik vind het eigenlijk net te klein voor een raam zo hier tussen. Weet je, ik laat het even lekker open. Ik zie wel wat ik ermee doe. Ik ga er niet nu over nadenken. Ik ga eerst eventjes me zorgen maken om de buitenkant. En daar gaan wij deze even vervangen voor logs. Oh. En... Nee. Wat nog meer? Deze. Logs. Plaats. En... Oké, dan spring ik wel. Hey, creeper. En die is al gefixt. Oh shit, dan moet ik wel even de voorkant dichtmaken, snel. Oep. Kom dan. Nee, oh shit, daar kun je wel doorheen. Hoi. Ga weg. Nee, doe het niet. Ik heb er geen woorden voor. Jongeman, moest dat nou? Het is geen verstandige beslissing dus om dit open te laten. Dicht. En zo. Ja, ik weet het. Ik moet eten. Stop, hunger bar. Irriteer me niet. Oké, rotten flesh. Nom. En... appels. En wat heb ik nog meer? Ik heb nog... Even de eggs gooien gewoon. En... Eten? Ik wil die. Ik wil de kip. Geef mij de kip. Oh, die. Top. Good chicken. Helemaal top. Chest weer neerzetten. Zet ik ze direct wel even in de hoek. Geen last meer van. Even van alles erin. Organisatie komt later wel. En zo. Ik kan in ieder geval weer alles in mijn inventory pakken. Zo. Oh, die is vol natuurlijk. Ik had 2 chests. Is het nou echt weg gewoon, alles? Nou, dan maak ik wel een nieuwe. Ik heb mijn diamond in ieder geval nog, dus dat is al heel wat. Even kijken. Chest en... Daar stoppen we de rest in. Wat trouwens furnace of niet, mag hier. En... Zo, die mag trouwens even in het furnace. En dan kunnen we even koken. Oké. Ik heb geen idee hoe lang ik aan het opnemen ben. Maar ik denk dat ik wel... Oké, ik ga een gokje wagen. 16 minuten 39 op dit moment. Ik gok het. Maar ik denk dat dit wel even lang genoeg is voor deze episode. Ik ben een beetje inspiratieloos op dit moment. En dus ja, als je echt suggestie hebt, laat ze gewoon achter. Ik zal er zeker wat mee doen. Maar mijn inspiratie is eventjes erg laag. En ook als je iets bouwt of zo en je wil laten zien, stuur een, weet ik veel, een screenshot of zo. En ik weet niet hoe eigenlijk, wat is het makkelijkst. Ja, dus stuur een screenshot op een manier of zo. Kan vast wel, private message of iets. Als je iets cools hebt bedacht en je hebt zin om dat te doen, doe dat vooral. En ja, bedankt voor het kijken en je kan deze video een like geven als je hem leuk vindt. Bedankt voor het kijken en tot de volgende keer.